Fema zette 80 jaar uiteen als dwarfsmid in Nijewier. Nou is het een verondersteund mechanisatiebedrijf in de stad Dokkum. In deze lange periode is er voor de Fema's een heel soort verloren, maar de kracht van het familiebedrijf spreekt al decennia lang voor hemzelf. Het is al heel mooi geweest. Ik haal het nooit dat ik met chance in de doorhiepen, want ik wende vroeger op een zaak. Dus ik moest gewoon door de dikke doorhiepen en de dikke al doorhiepen. En dan meen ik ook als jongens de al doorhiepen, maar moest, want ik kon nog in komen op een schroef of een boutje of een mesje of een cyclemenenmesjes of zo. Ja, dat heeft altijd wel mijn passie geweest, ja. Als familiebedrijf doe je denk ik altijd een stapje meer. En dat is bij oorbedrijven is dat anders. Dan is er een beetje meer bureaucratie. In de laatste jaar als voorbeeld zei maar de grote bedrijven zaterdags gesloten in de winterperiode. En wij besnuren altijd gewoon hier. Tel je terug. We zijn gewoon heel trots op dat we nog gewoon een familiebedrijf zijn. En dat is in deze sector net heel gewoon meer. De grotere bedrijven, importeurs, zeg maar, momenteel, nou, die willen graag de lietse bedrijven al je nemen, maar wij willen graag zelfstandig blijven. Zijn familiebedrijf runnen je net alleenig, er binnen intussen tientallen collega's. En ook de vrouwen van de heren Fema binnen tegenwichtig in haar werk. Geweldig. Ik heb altijd een mooie tijd doen, maar ik heb een hele goede vrouw achter mij gewoon. En dat vind ik heel belangrijk. Dus boekhoudkundig. En Annemarie altijd. Die had al 43 jaar de boekhouding die. Annemarie doet het nu nog. Maar altijd mooi en waar die. Dus je moet de meesten mee krijgen. En we hebben momenteel gewoon een supermooie ploeg om ons heen staan, zeg maar, die alle keer enthousiast is en gedreven is. Dan gaat dat vanzelf. En dan is iedereen enthousiast en dan had hij een idee en zegt, oh, misschien dat is wat of die kant gaan we uit. Even waarom in de tijd, in 1944 zette Jan Fema, de heid van Gossen en de paken van Feits uiteen als dwarfsmid in Nijewier. In de 60er jaren, hoe Jan uitbreidde, kreeg boeten het dorp. De mechanisatie kwam op, dus de hinders die verdwenen in de jaren 63 ongeveer. Dus de die ellende mechanisatie maar vooruit gaan. De boeren waren groter. In 1970 kwam de ruilverkaveling. Dus toen stopten er op dat moment zo'n Lietse boertjes in het dorp, om het dorp heen. Dus dat was wel spannend tijd. Het contact met de mensen vond ik altijd mooi. En het is natuurlijk, als je goede mensen om je heen haalt als monteurs, dan is het heel mooi om het uit te leiden of te doen. Wat met een honden te doen. En techneut ben er altijd wel geweest. Dus we hopen dat die daar blijven. Maar dat vond ik het mooiste. Ja. Zo'n 2005 zit Fema Junior mij in het bedrijf. Feitse had toen zij in Dokkum zitten, het bedrijf zelfs hielendal uw naam van Fema Senior. Stap je daarin en dan kun je je bedrijf ook meer tonen laten. Kijk naar de boetenwereld waar je door zit, maar je hebt een mooie showroom, je hebt een mooie werkplaats. Klanten kun je noffelijk wijzen. En de meesten die aan het werk zijn, we hebben overal slierverwarming. Dus in de werkplaats werken ze met 20 graden. Je hebt warme handen. In Nijewier steden we boeten te werken. Dwarfsmid, gasleidingsonderlissen, installatiewerk en nou dus een groot mechanisatiebedrijf. Bij de tijdblijven is waar de Fema's net vreemd. Ja, dat is een beetje de kunst. Van hey, wel bij de tijdblijven, zeg maar. En misschien soms net al te hard willen. Maar wel zeggen van hey, welke kant zullen we uitgaan? De autonome robotisering, de elektrificatie. Dus wij aan het leren waarom van dachten van nou ja, dat weet ik net hoe dat komt, zeg maar je houdt dat wel een beetje in beeld en dat een keer toch een keer er is. Hoe zorg je de toekomst? Nou, wij zien de toekomst wel positief. Natuurlijk zullen de toekomst altijd weer verhoren. De groen blijft er en die moet bewerkt worden, op wat voor manier dan ook. Dus alles gaat wel terug.